Mijn naam is Joke Kuken en ik werk op afdeling Financiën. 2 minuten fietsen, dan zit ik thuis op de bank. En straks is het 18 kilometer. En mijn intentie is, als het mooi weer is, straks in het voorjaar en in de zomer, dat ik op een fiets ga en dus 18 kilometer fietsen. Of 18 kilometer met de auto vanzelf. Dan blijf ik in principe, is mijn doel om wel Beels te blijven praten. Als er een is die het mij niet verstaat, nou, dan hoor je dat gauw genoeg. Maar ik denk dat de meesten uit deze omgeving ook het Beels verstaan kunnen. Ja, ik ben Piet Jetsen-Faber, momenteel coördinator boetenschicht van de gemeente Het Beeld. Op dit tijd ben ik hier nu 35 jaar aan het werk. Als je het beeld, dat bloot het beeld hekel eens vaker zijn, dat verhoort net. Als je nou zegt van de beeldhoeken of je zegt de Friese woorden, dan weet man of Fries wel welke hoek uitkomen. Nou, die van 84 die is me, nou, ja, daar heb ik eigenlijk weinig les van gehad. Dat is gewoon en het is mooi in elkaar oerstroomt. En ik weet niet, ik heb hier een heel hoog gevoel bij. En dan ben je mooi net vakantie, zei hij dan. En dat is helemaal dit, ik was zo wijs. En het zal aan nou wel wat op zijn plek vallen, daar zit ik net doorheen. Maar ja, je zit er wat mooi. Hoe komt het? Ik ben Bertin Kroeze, werk bij de gemeente Littense-Deel, hoofd van afdeling vergunningen en handhaving en ruimtelijke ontwikkeling. Ik ga naar Leeuwarden toe, naar de dienst stadsontwikkeling en daar word ik juridisch adviseur bij de sector bouwen, wonen en milieu. Ja, het is een hele mooie, prachtige plattelandsgemeente, dicht bij de burgers, dicht bij bedrijven. Korte lijntjes met bestuurders en collega's, heel makkelijk intern te schakelen, dus ja, dat werkt prima. Ik zit op de stoel van de bruidegom. Ja, ik hier beter op de stoel van de bruid zitten kind, maar die zit van geen meter, vind ik zelfs. Ja, ik vind het toch wel bijzonder. Ja, beslist. We hebben een protohoudelijk gehad de laatste 2 maanden, maar ik vind dit toch wel bijzonder voor mij. Het laatste houdelijk, ja. Ja, ik moet zien dat ik het droeg horen kan. Ja, ja. Ja, waar de meesten erbij komen en ze hebben iets, dan spreken ze zo aan van, dat kun je even terug aan. Ja, dat kun je haast niet meer doen. Dus wij sommigen werken hier al jaren, ze kennen iets persoonlijks al. Ja. Nou, ik vind wel goed dat Leeuwarden hun bijbetrekt nu. Voor die kleine gemeentes. Hè? De kleine gemeentes kunnen haast niet meer, die kunnen dat haast niet meer alleen bal werken. Dus dat vind ik het hartstikke mooi dat die grote gemeentes dat meenemen. Ik ben chef van de Lubbe en ik ben tot en met 31 december dit jaar fractievoorzitter van PvdA met Amerendiel. Ja, ik ben Piet Rost, ik ben fractievoorzitter van gemeentebelangen met Amerendiel. Wat ik heel leuk vond in de gemeenteraad is dat je met dingen bezig bent die je gewoon direct raken. En dat je daarover mee kon praten en met elkaar daar een besluit over kon nemen en stuur aan kon geven. Dat heb ik heel leuk gevonden. Ik denk dat ik dat wel ga missen. Wij hebben mijn mother, en dat is met de nadruk op mijn mother, wij hebben mijn mother een soort goede besluiten genomen. We hebben inrierig geweest op een heel soort dingen, dat mijn mother dik in is weer en nou, dan ken ik wat budgetten voor een gemeente. Als je een mother in het hier hang iedere keer, dat zit net op, daar boek je geen resultaat mee. Geer werken, compromissen sluiten en dan kom je heel eind.